Jongens, welkom bij een nieuwe analyse. Samen met Pieter Zwart ga ik het hebben over carries. Wat zijn carries? En we gaan het in het bijzonder daarbij hebben over Jurriën Timber. Jurriën Timber is een meester in de carries. Koning Pieter, van de carry. Wat is een carry? Ja, wat is een carry? Een carry, ja, nou ja, de Engelse term staat eigenlijk voor ja, meenemen. Het meenemen van de bal. Dat is eigenlijk waar het over gaat. Als je naar de voetbalstatistiek kijkt, dan wordt er een onderscheid gemaakt tussen het ja, oplopen met de bal, een carry, en dribbelen. Dat je daadwerkelijk ja, een dribbelduel aangaat en iemand voorbij probeert te lopen. Dat is een dribbel in de voetbalstatistiek. Ja, en een carry is dus dat ja, lopen met de bal. Het Nederlandse woord daarvoor is eigenlijk indribbelen met de bal. Ja, en dat is iets wat Jurriën Timber ja, beter doet dan welke andere speler in de Eredivisie dan ook. Als je naar de statistieken gaat kijken. Dus dat is wel een ja, opvallend gegeven dat een centrale verdediger daarin zo ontzettend hoog scoort. Is hij daarmee de beste postbode van Nederland, Pieter? Ja, postbode is natuurlijk een beetje een negatieve manier om hetzelfde uit te drukken. Maar ja, hij is denk ik minder. Je kunt het natuurlijk doen als een postbode. Dus dat is als je de bal gaat brengen op het moment dat dat eigenlijk niet nodig is. Maar als je gaat kijken naar de beelden die we ook hebben klaarstaan, dan zie je juist dat het bij hem wel echt doelmatig is. En dat het een middel is om spelers ja, hoger op het veld, dichter in de buurt van de tegenstander vrij te krijgen. Ja, precies. Want even voor jou, dat werd als negatief gezien. Dit zijn trouwens de carries van Timber. Nou, hier zie je het al een keer gebeuren dat iemand stapt uit het blok nadat hij aan het indribbelen is. En dan komt er iemand vrij. En je ziet eigenlijk als je de beelden erbij pakt, dat dat iedere keer is wat er gebeurt. Dus hier gaat er weer eentje van Sparta. Die gaat richting hem uitstappen. Wat gebeurt er? Berghuis komt in de rug van die uitstappende Sparta-speler vrij. En dat is eigenlijk iedere keer als hij gaat indribbelen. Sparta staat in de organisatie, 5-4-1. En hij wacht op het moment dat een medespeler verder naar voren op een gegeven moment vrijkomt. En in die zin is het voor hem echt een middel in plaats van een doel op zichzelf. En dat is precies het onderscheid wat je daarin kan maken met een carry. Ja, je kunt ook op een gegeven moment ergens naartoe lopen. Maar hier zie je ook, ja, als die paaslijn al open ligt, ja, dan speelt hij hem meteen. En dan gaat hij meteen naar voren. En op het moment dat het nog niet het geval is, ja, dan dribbelt hij in. Dwingt hij die tegenstander om een keuze te maken. En krijg je op die manier een medespeler vrij hoger op het veld. Dus het is bij hem wel veel meer een middel dan een doel op zichzelf. En als het doel op zichzelf is, dan ben je meer een postbode. Precies. En dat indribbelen zien we bij hem heel veel. Maar de afstanden zijn wel kort, hè? Ja, en dat is natuurlijk ook logisch, want je bent een centrale verdediger. En ja, dan, je komt op een gegeven moment ergens in de as van het veld, kom je toch wel een keertje iemand tegen. Waar bijvoorbeeld aan de zijkant, stel dat hij indribbelt en de linksbuiten van de tegenstander, die komt op hem afstappen en hij speelt hem richting Mascherini. Ja, dan kan Mascherini misschien helemaal doorstoten richting de linksback van de tegenstander. Dan overbrug je een enorme afstand. En bij hem zie je net zoals je tegen Sparta ziet, ja, hij krijgt de bal, hij dribbelt 10 à 15 meter in en dan speelt hij meer af naar een medespeler. Ja, even voor de duidelijkheid, we hebben net deze video opgenomen voor VPRO, ook voor jullie jongens. Dit is een extra video, het is niet zo dat het in plaats van een YouTube video is. Wij willen jullie meenemen in het verhaal van de carries, want Pieter, er kwamen wel wat comments over het feit dat, ja, dat wij nu veel voor pro produceren. Ja. Dat doen we inderdaad ook, maar niet in plaats van, hè? Nee, ja, zeker niet in plaats van. En ja, het is in die zin ook gewoon goed om te zeggen dat ja, we zijn blij met alle kijkers die we hier hebben. En daar proberen we ook zo relevant mogelijk voor te blijven. En tegelijkertijd is het zo dat met advertenties, er staat hier een studio. Jij wil aan het eind van de maand toch ook nog je vrouw te eten kunnen geven. Dat geldt voor iedereen die hier zit. En dan is het uiteindelijk ook gewoon zo simpel dat het voor ons het makkelijkste gaat. Op het moment dat er mensen zijn die bereid zijn om ons financieel te steunen. En ja, dat gebeurt met het VI Pro gedeelte. Dus eigenlijk is het dat wat we af en toe oproepen in een video. Steun ons, zodat wij kunnen blijven investeren. Nou, we hebben natuurlijk recent Matthijs, dat weet iedereen hier ook, die hebben we ook kunnen aannemen. Ja, dat is dankzij de mensen die naar VI Pro gaan. Ja, dan kun je verder investeren in de videoafdeling, kunnen we nog meer video's gaan maken. En die komen voor een gedeelte achter Pro. Maar nogmaals, wij zijn nog steeds heel erg blij met het aantal abonnees dat we op YouTube hebben. We zijn blij met de mensen die ons trouw blijven volgen. En we zullen de programma's die ze van ons gewend zijn ook zeker blijven maken. Maar dit is meer een extraatje. Kijk, als we op Pro kijken, dan gaan we iets dieper erop in. Gaan we bijvoorbeeld hebben over de concurrentiestrijd tussen Timber en De Ligt. Wat heel interessant is. Maar we willen dit ook niet ontnemen aan de kijkers op YouTube. Want we hebben het net gehad over de carries, we hebben de voorbeelden ervan gehad.
En dan zien we een lijstje Eredivisie en een lijstje Champions League. Nou, we pakken eerst de Eredivisie er even bij. En dan zie je inderdaad dat Jurriën Timber de indribbelkoning van de Eredivisie is. Ja, met een flinke afstand ook wel. En ook, nou ja, letterlijk en figuurlijk een flinke afstand. Als je gaat kijken, ja, 344 carries. Maar ook vooral de afstand die hij daarmee overbrugd heeft. Ja, hij heeft bijna 4 kilometer heeft hij in de Eredivisie gelopen met de bal aan zijn voet. Ja, dat is nogal een afstand. Dat tekent wel van hoe vaak dat wel niet gebeurt in een wedstrijd. Je ziet ook wel dat er heel veel Ajax-spelers zijn die dat doen. Maar dat bijvoorbeeld bij Feyenoord, dat Kukçu de speler is die dat doet. Wat meer een middenvelder is die in die zone komt. Zoals bijvoorbeeld Frenkie de Jong dat jarenlang ook gedaan heeft. Speler die uitzakt eigenlijk en daar de ruimte zoekt. Ja, precies. En vervolgens dat indribbelen gaat doen. Dus zo zie je ook dat bij verschillende teams dat op een verschillende manier wordt ingevuld. Maar eigenlijk de positie waarop iemand uitkomt als Kukçu is best wel vergelijkbaar met de positie waar Timber bij Ajax vaak uitkomt. Ja, en dan pakken we ook gelijk het lijstje van de Champions League erbij. En dan staat hij net onder ene Lionel Messi. Ja, dat is toch ook wel grappig. Dat had en had hij boven kunnen staan, Pieter? Hij stond een lange tijd ook boven, maar hij werd door Ten Hag natuurlijk rust gegund in die wedstrijd tegen Besiktas. En ja, als je niet speelt, kun je ook niet carryen. Dat zei een wijs filosoof natuurlijk ooit al. Nou ja, dus daarom is hij iets gedaald op deze ranking. Want hij stond hier ook eigenlijk in de toplijst. En je ziet hier ook wel andere spelers in terug. De types Alaba, Akanji, Torres, Upamecano, centrale verdedigers. Ja, die dat ook doen voor hun teams. En het is ook geen toeval dat je twee spelers van Shakhtar Donetsk ziet. Wat de trainer heeft, een oud trainer van Sassuolo. Die helemaal gek is van opbouwen. En ja, die vraagt dus ook inderdaad van zijn centrale verdedigers dat zij dit heel nadrukkelijk doen. Dus ja, het is wel geinig om Timber tussen dit soort namen te zien staan. Ja, we beoordelen natuurlijk Timber als een centrale verdediger. En nou goed, daar zien we de carries daar is hij dus heel goed in. Als we nou kijken naar andere centrale verdedigers bij de Europese topclubs. Met welke speler vind jij Timber dan het meeste vergelijken? Nou, ik denk, die zagen ook in dit lijstje staan. Ik vind hem een beetje een rechtsbenige David Alaba. Ook een beetje hetzelfde verhaal. Hè? Timber heeft natuurlijk ook in zijn jeugdopleiding vaak, net als zijn broertje, op het middenveld gespeeld. Ja. Dus nou, dat is al een achtergrond die hij met zich meepakt. Je ziet ook dat hij heel comfortabel is als hij op een gegeven moment een extra middenvelder moet worden bij Ajax. Dan is dat voor hem geen enkel probleem. Ik heb hem ook eens zien invallen bij Ajax als middenvelder. Dus ja, die rol kan hij gewoon vervullen. Dat is één. Twee, hij is natuurlijk op een gegeven moment richting een backpositie gegaan. Nou, dat geldt natuurlijk ook voor Alaba. En uiteindelijk wordt hij nu dan ingezet als centrale verdediger. Omdat daar ook steeds meer eigenlijk dit vermogen gevraagd wordt. En veel teams bouwen toch uiteindelijk op. Zeker iets verder van het eigen doel met 3 man. En dan is hij eigenlijk de rechter centrale van de 3. Zoals Alaba dat op links kan zijn. Ja, en dit zijn spelers die vinden het lekker om in te dribbelen, lekker om een bal vooruit te geven. En die kunnen makkelijk met ruimte in de rug spelen. En ook als dan de back voor hen, die is natuurlijk vaak weg. Nou, dat was bij Alaba natuurlijk ook altijd zo met onze grote vriend uit Canada, Alfonso Davies. Die roadrunner, die is altijd ver. Dat houdt in, dan moet je grote ruimtes verdedigen, toch? Als centrale verdediger. Ja, precies. Als jij als Barje de bal kwijtraakt, dan komt die rechtsbuiten van de tegenstander komt bij Alaba terecht. Dat is bij Ajax ook een beetje zo. Mascherwie, die komt heel ver naar voren te spelen bij Ajax. En op het moment dat Ajax de bal kwijtraakt, dan moet hij de linksbuiten van de tegenstander verdedigen. Ja. En dat is ook iets wat Timber kan, zoals Alaba dat ook kan. En eigenlijk maakt hij ook mede op die manier het goede spel van Mascherwie mogelijk, zoals Alaba dat deed bij Alfonso Davies. Dus ik denk dat die heel vergelijkbaar zijn. Alleen de ene is linksbenig, de andere is rechtsbenig, maar het past wel in het profiel van een moderne centrale verdediger die helemaal niet meer dat profiel heeft van wat jij. Ik bedoel, in Nederland was er ooit ook een hele discussie van we moeten betere verdedigers gaan opleiden. Ja, pure verdedigers, toch? Daar en toen had iedereen het idee van we moeten een nieuwe Jaap Stam opleiden of we moeten een nieuwe John Terry gaan opleiden. En wat je ondertussen ziet in het voetbal is dat dat zo geëvalueerd is dat het profiel van een centrale verdediger, dat is helemaal niet meer het profiel van John Terry. Je ziet nergens meer een type John Terry spelen. Nee, je ziet in één keer een Jurriën Timber of een David Alaba spelen. En het is misschien ook maar goed geweest dat daar niet al te veel geluisterd is naar dat advies van destijds om meer pure mandekkers, harde verdedigers op te leiden. Want daar is helemaal geen vraag naar. En er is juist vraag naar de type verdedigers wat we in Nederland opleiden.
Dus ja, eigenlijk waren we al best wel goed in verdedigers opleiden. Alleen we hadden het zelf niet helemaal door. Maar in hoeverre vind je het opvallend? Hè? Want een, waar je het net over had, Stam, Terry, specialisten toch? Op hun manier. Kijk het naar Timber. We hebben eerder een video gehad met Mazraoui. Die heel allround is. Kan in verschillende zones op het veld. Kan hij aan de bal komen. Kan hij verdedigen. Datzelfde geldt voor Timber. In hoeverre zie je die trend ook bij de andere Europese clubs, dat de centrale verdediger of de back, dat die multi-inzetbaar is? Ja, dat zie je wel heel nadrukkelijk. Zie dat gebeuren en dat verschilt een beetje van club tot club hoe extreem dat is. En het liefst heb je natuurlijk een speler die alles kan. Iemand zoals Virgil van Dijk, ja, die kan natuurlijk indribbelen. Heeft ook een fantastische crosspaas, maar is ook enorm lang en enorm snel. Ja, dan heb je het totaalpakket bij elkaar. Maar je ziet wel dat er een trendbeweging is richting dat spelers op meer posities uit de voeten kunnen. Eigenlijk meer multifunctioneel zijn en dat ook eigenlijk kleinere spelers centraal achterin gebruikt kunnen worden, omdat hun opbouwkwaliteiten belangrijker geacht worden dan hun andere tekortkomingen. Eric Garcia bij Barcelona is daar ook bijvoorbeeld een heel goed voorbeeld van een speler die, als je SEC gaat kijken, dan kun je een heleboel dingen aanmerken op wat hij niet heeft. Maar hij heeft ook bepaalde dingen wel. En ja, dat is een afweging hoe je daar vervolgens als trainer naar gaat kijken. Maar je ziet wel dat er in de internationale top steeds meer trainers zijn die ook bij centrale verdedigers heel nadrukkelijk kijken naar wat kan die aan de bal toevoegen. En dan komt daar ook een ander profiel naar boven. Ja, Pieter, mag ik jou danken voor de tijd. En jongens, jullie bedankt voor het kijken. Zoals gezegd, we maken dit extra voor YouTube. En wil je de hele video zien waarin we onder andere de concurrentstrijd tussen Timber en De Ligt ook gaan bespreken. Ga dan naar VE Pro. Ja, voor nu bedankt voor het kijken en tot de volgende video.